De bestuurder van een stel een busje is juist op een loswal in Drachten in het wetterrekken en later in het ziekenhuis verstoorn. De politie heeft geen idee wat de man is. De man hier een licht de hoed en zo tussen de 20 en 40 jaar oud wezen. Het busje zit er op het stel in het Grenzer Weensum. Assistent skiërsdochter Erwin Seinstra van Dronriep gaat naar het wereldkampioenschap voetbal in Brazilië. Hij is met Sander van Roekel grensdochter, Björn Kuipers is de skiërsdochter. Seinstra wie eerder al aanwezig op het Europees kampioenschap in 2012 en in die de finale van de Europa League. Het Nijenkeersmuseum in Frenstil zal net voor het Nijenkeersseizoen open. Dat zei het voorzitter Jan Hiemstra. Volgens hem binnen de oude tijd 20 gebouwen in Friesland onbeen als plak voor het museum, maar er is nog geen kar uitmaken. Het Keersmuseum zit ontvliegend oktober in de eerdere Frieslandbank. De provincie heeft de nieuwe grenzen vastgesteld voor de ecologische haatstructuur, de EHS. Door Rijksbezuinigings komt er in plak van 19.000 bunder nog maar 15.000 bunder natuur bij. Toch krijgt de natuur nevens deputaire Kramer nog nieuwe kansen, omdat de verskate gebieden nog beter in elkaar oerrinnen. Joen en vannacht ruimt het. Het wordt 4 of 5 graden. Morgen is het bewolkt en kan het flink regenen. De temperatuur lijkt om een zo'n of 8 graden hinnen.